Hier achter me heb ik de gigantische grote fabriek van Tesla. Dat was een oude Toyota General Motors fabriek waar 500.000 auto's per jaar gemaakt werden. Dat is hetzelfde aantal als Tesla hoopt in 2020 te gaan doen. We gaan kijken hoe daar de Model X en de Model S wordt gemaakt. We hebben zometeen een tour. Ik hoop dat ik daar video mag maken, maar ze zeggen van niet. Maar het is in ieder geval een gigantisch gebouw als je dat hier zo in de achtergrond ziet. Wauw. Nou, ik heb de tour gehad van de Tesla fabriek. Jezus mina, wat een ruimte. 500.000 vierkante meter, 5 miljoen square feet. En er worden op dit ogenblik er meer dan 1000 auto's per week gemaakt. Vooral Tesla Model S. Ik hoorde dat de productie van de Model X ongeveer 10 per week is. En dat moet ook dus doorgaan naar 1000 per week. En er zitten 20.000 auto's zijn voorbereid. Ja, en je mag het niet mee, je mag het niet laten zien. Op Discovery is een fantastische tour door de factory. Maar de nieuwe factory mag je niet foto's maken en niet video's zien. Maar in ieder geval, wat heb ik gezien? Gewoon geweldige persen. Persen, enorme, de grootste persen van Amerika. 80 miljoen euro per stuk en uit de faillissement gekocht voor 4 miljoen. En daar maken ze dan ongeveer 120 parts uit. En twee grote productielijnen, één voor de Model S en voor de Model X. Of eigenlijk één productielijn, die kan de Model S en de Model X doen. En eentje die alleen maar de Model S kan. En ik werd ook verteld dat het eigenlijk gewoon die eerste productielijn, waar dus nu 1000 auto's uitkomen, dat eigenlijk gemaakt is helemaal op een budget en wat nog veel beter kan. En dat ze die op een gegeven moment gaan vervangen door een nieuwe die dan 2, 3 tot 4000 auto's per week aankan. En zowel Model X als Model S kan. En of het nou links of rechts, of elk model wat je maar wil, iedereen wordt gewoon individueel gemaakt. Bij elke auto zie je gewoon een bord hangen van wie die is en wat er allemaal voor een standaarden op moeten. Dus deze factory die is mij verteld dat zij verwachten dat ze hier 500.000, de General Motors hier, dat er 700.000 auto's uit kunnen komen. En zelfs als er een beetje hard gewerkt wordt, een miljoen. Alleen dan zijn al deze parkeerruimtes, want er werken nu 5000 man. En de parkeerruimtes zijn compleet vol. Dus je kunt wel hier een miljoen mensen, hier een miljoen auto's maken, maar je kunt hier niet gewoon 32.000 mensen laten parkeren. Daar moet dan nog wat voor gevonden worden. Maar dat gaat dus in de komende 5 jaar gaat die productie opgerampt worden en vooral voor de Model 3. Er wordt nu een klein gedeelte gebruikt van deze fabriek die ze voor $40 miljoen gekocht hebben en een gigantische ruimte is. En die dus echt nog makkelijk 10 keer zoveel kan produceren als ze op dit ogenblik doen. Overal zag je Model X'en staan. De deuren zijn echt ongelooflijk indrukwekkend, heel complex als je ziet wat er allemaal in zit. En ja, dus nu tientallen, 10, 15 Model X'en per week worden er gemaakt. Dat moet volgende week naar 20, 30, 40. En dat moet, echt zeg maar, het einde van het jaar moet dat ongeveer in de buurt van de 500, 600 tot en met 1000 zijn. Dat willen ze zoveel mogelijk eruit drukken voor het einde van het jaar. Ja, wat ik eigenlijk dacht, Jezus mine, dat ze dit in 10 jaar hebben gebouwd. Zo'n fabriek. En met ongelooflijk veel systemen, ongelooflijk veel processen en hoe nauwkeurig die car wordt gebouwd, hoe goed die eigenlijk is, hoeveel ze incremental verbeteren. Het was ook wel aardig om te horen, deze fabriek was van General Motors en die produceerde de allerslechtste auto's aller tijden. Aller tijden. Dat was echt gewoon, er werd hier gewoon drugs gebruikt, er was hier misdaad, het was echt een afgrijselijke fabriek, was ook heel ongezond. En nu, toen heeft Toyota het overgenomen. En die heeft daar toen een fabriek van gebouwd waar de beste auto's gemaakt worden. Toyota's Corolla's met 300.000, 400.000 auto's die daar op konden. Dus ja, dat is nu... en nu maakt Tesla weer gewoon een hele nieuwe soort auto. Echt briljant, fantastisch en super. Dus zover het nieuws van de Tesla Factory. En nu komt de bewaking me even vertellen wat ik kon doen. Ja, de security kwam even langs. Ja, ik heb permissie. Ik mag gewoon dit Tesla sign de achterkant hebben. Jammer dat ik het niet kan laten zien. Ik ga in ieder geval even wat beelden van de factory hierin monteren in dit filmpje. Want het is echt gewoon geweldig om te zien. Maar ja, super interessant. En ik ben wel heel erg gemotiveerd om een Model X nu te kopen. Tot zover. De fabriek uit Fremont. Tesla Tour.